Nou, goeie. Wat ben je aan het doen? Het verkeer eigenlijk, hier op de pont. Als er even gaat, het verkeer even weer op gang brengen. Zodat het toch een goede terugstroming heeft. En als ze nog eens even de boot vastleggen, dat er vrachtschepen langskomen. Ja, dat is eigenlijk wel een beetje mijn taak hier. Wat ben je hier aan het doen? Waarom laat het pontje erin? Het pontje laat erin, omdat de bregen daar verder eruit leidt. En dan komt daarna een braging. En nou ja, als die er weer in leidt, dan zal dit pontje weer verdwijnen. Ben er oren plakken, wil je ook werken of is het alleen nog hier? We zitten overal eigenlijk. Amsterdam, Zaandam, Apeldoorn, ja, overal. Ja? Ja. Maar en merk je ook verschil tussen de meesten hier en in Amsterdam bijvoorbeeld? Nou, het verschil. Ik weet eerst al wat skruten voor in Amsterdam. Ik denk, nou, die mentaliteit daar, nou, dat voelt me reuze mee. Ja, het is betiegen mij van. Ja, wat dat betreft, ja. Nou, het verdomt me wel goed op het water. Wel lekker nou, maar mooi waar. Ja, absoluut. Ja. Maar het min waar is het dan ook nog leuk? Ja, het heeft zijn mooie en zijn slechte kanten. Ja, dat is ja, maar waar, ja. Ja, je staat ook wel eens in heel meer waar. Dat je eigenlijk in huis zitten willen. Maar ja, goed, ja, dat is het werk, zeg maar. Dat je dat vak? Ja, het je het vak en ach, je kan je direct zien klaaien. Dus ja, ik ben ook een Fries, dus ik ben net zo gauw koud. Nee.